Goeiedag, ik sta hier aan de Gentse Vaart in Capellebrug. Daar zijn al enige tijd wat werkzaamheden aan de gang, maar toch is er vandaag een startpunt georganiseerd voor deze werkzaamheden. Daar gaan wij eens eventjes een aantal vragen over stellen. Waarom heeft het zo lang moeten duren? Ja, eigenlijk om twee dingen. Eén, je ziet bij infraprojecten, als er echt aan de weg gewerkt moet worden, dat het te lange voorbereidingstijd vraagt. Want je wil de hinder voor de omgeving zo kort mogelijk maken. Dus je voorbereiding moet heel goed geregeld zijn. En twee, waarom het ook best wel lang heeft geduurd, dat is om echt een goed plan te maken voor deze omgeving, voor dit gebied. En dat was niet zo heel eenvoudig. Heel veel woningen ook aan de weg. De bedrijven, hier bijvoorbeeld ook bij de supermarkt. Dus dat vroeg eigenlijk heel veel denkwerk hoe we dat het beste zouden kunnen doen. Nou ja, het heeft lang geduurd. Kijk, kabels en leidingen heb je natuurlijk sowieso enorm veel werk. En er zijn inderdaad mensen die denken van ja, hoezo de start van de werkzaamheden vandaag? Ze zijn al heel lang bezig. Ja, dat klopt ook, want voorbereiding is gewoon enorm belangrijk. En we proberen sowieso werk met werk te doen. Dus de gemeente die lift mee op deze werkzaamheden met rioleringswerken. En ook daar hebben we al een stukje kunnen voorbereiden. Dus we hebben een stukje riolering, hebben we al zoals we dat mooi zeggen, een kous kunnen intrekken. En dus was het tijd om te beginnen met het wippen van wat tegels. En dat waren er wel een hoop. Alleen werden ze na afloop direct weer teruggelegd.